अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वइज़ा सअलक इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दावतद दाई इज़ा दान फ़ल्यस्तजीबू ली वलयुमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु. In naam van Allah, de barmhartige, de genadevolle. Beste luisteraars, het onderwerp van mijn dars is het belang en de zegeningen van de laatste deel van de heilige maand Ramadan. Ik heb in het begin een vers van Surah Al-Baqarah gereciteerd. Vertaling is: en wanneer mijn dienaren u over mij vragen, zeg dan, ik ben nabij. Ik verhoor het gebed van de smeekling wanneer hij mij aanroept. Daarom moeten zij naar mij luisteren en in mij geloven, opdat zij geleid zullen worden. Beste luisteraars, met de zegeningen van Allah, wij zijn in de laatste deel van de heilige maand Ramadan. Bij een gelegenheid verklaarde de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, vrede zij met hem, dat in de laatste 10 dagen van de Ramadan Allah de Almachtige redding schenkt van het hele vuur. Wat was het voorbeeld van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, vrede zij met hem, en op welke wijze bracht hij de laatste 10 dagen van Ramadan door? Wat was het niveau van zijn aanbidding? Zelfs in gewone dagen was het niveau van zijn aanbidding zodanig dat het moeilijk in woorden te beschrijven is. Maar wat was het niveau van zijn aanbidding tijdens de Ramadan? In verband hiermee vertelt Hazrat Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha dat hij in aanbidding zich inspande op een manier die anders niet kon worden waargenomen. Hieruit blijkt duidelijk dat het ons begrip te boven gaat in welke mate de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, vrede zij met hem, zich zou inspannen. Zelf Hazrat Aisha radiyallahu ta'ala anha was niet in staat dit in woorden uit te drukken en zijn inspanningen gedetailleerd te beschrijven. Niettemin heeft Allah de Almachtige de gelovigen bevolen om de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, vrede zij met hem, te volgen, omdat hij een uitstekende model is en om naar eigen vermogen dezelfde verheven normen te bereiken die de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, vrede zij met hem, voor ons heeft opgesteld. Alleen dan zal Allah de Almachtige onze gebeden verhoren en alleen dan zullen wij ons op het pad begeven en de normen bereiken die voor een gelovige zijn vastgesteld. Bovendien is dit de norm
die een gelovige moet trachten te bereiken. Daarom moeten wij gedurende deze dagen in het bijzonder proberen om ons bezig te houden met smeekbeden. Omdat deze laatste deel wordt ook wel de deel van verlossing genoemd. In hadith staat dat de heilige profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam, vrede zij met hem, in de laatste deel van Ramadan deze dua deed. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Dat is heel gemakkelijke dua. Ik zal nog een keer herhalen. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Vertaling is: O Allah, gij zijt de vergevend en diegene die van vergeven houdt, vergeef ons. Over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam staat in de hadith, Hazrat Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in de laatste week in de nachten wakker bleef om te bidden en maakte de rest van de familie ook wakker. Hazrat Aisha radiyallahu ta'ala anha vertelt verder over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat de profeet echt zijn uiterste best deed om in de laatste deel van de Ramadan te bidden dan andere dagen. Beste luisteraars, Ramadan is een maand waarvoor er zelfs voorbereidingen worden gemaakt in de hemel en waarvoor de hemel versierd wordt. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, vrede zij met hem, vertelt dat voor de opening van de maand Ramadan de hemel het hele jaar door versierd wordt en tijdens deze maand vraagt de hemel aan Allah om zijn mensdom voor haar speciaal te maken. Hazrat Abdurrahman bin Auf radiyallahu ta'ala anhu zegt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, vrede zij met hem, vertelde dat de maand Ramadan de beste maand is voor je gebeden en vertelde dat diegene die tijdens deze maand 's avonds opstaat om te bidden en zo zijn geloof versterkt en verbeterd is, zoals diegene die nooit een fout heeft begaan en net geboren is. Beste luisteraars, deze deel is een gezegende deel waarover de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, vrede zij met hem, zei: als iemand de Laylatul Qadr nacht wil vinden, moeten men deze nacht in de laatste week zoeken. De beloning hiervan is beter dan duizenden nachten. Hazrat Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu zei dat enkele sahabis, dat enkele metgezellen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zagen de Laylatul Qadr in de laatste 7 dagen van de maand Ramadan. Hierop vertelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: ik voel dat jullie dromen gebaseerd zijn op de laatste 7 dagen van de heilige maand Ramadan. Daarom moeten diegenen die Laylatul Qadr willen meemaken, deze in de laatste week zoeken. Beste luisteraars, het is heel belangrijk dat we moeten proberen om in deze enkele nachten zoveel mogelijk te bidden. Hazrat Khalifatul Masih Rabi rahimahullah ta'ala vertelt: de heilige maand Ramadan heeft je de manieren van het gebeden aangeleerd. Als je dat zelf niet hebt geleerd, zal je dat waarschijnlijk bij anderen wel gezien hebben. Uiteindelijk wil ik jullie aandacht vestigen dat de zegeningen van de heilige maand Ramadan heeft diegene iets geleerd die overdag baden en in de nacht niet wakker worden. Deze zegeningen hebben ze om in nachten wakker te worden aangeleerd. Ze hebben de kracht gekregen om God, de Heilige, op te volgen. Hazur zei verder: de Ramadan heeft hun de kracht gegeven hoe ze van hun zonden kunnen oppassen. Diegenen die hun slechte gewoonten niet kunnen achterlaten, of die de kracht niet bezitten om deze slechte gewoonten achter te laten,
worden toch verplicht om zich daaraan te houden van zonsopgang tot zonsondergang. Hazur zei verder, zo geeft de Ramadan de kans aan ons om zich te verbeteren en om goede punten te verdienen. Laat ze niet staan en verspil jullie levens niet door te blijven zitten. Vrijdagpreek 7 februari 1997. Beste luisteraars, de beloofde Messiha a.s. zegt: de deuren naar de genade van God de Almachtige en gunsten zijn nooit gesloten. Hazur zei, als een mens zich oprecht tot hem wendt, dan is God de Almachtige vergevensgezind, genadevol en aanwaardt hij het brouw van zo iemand, om te schatten welke zondaar vergeven zal worden en wie niet, door God de Almachtige, is een ernstige belediging en onbeschaamdheid in de aanwezigheid van God de Almachtige. De schatten van zijn barmhartigheid zijn enorm en grensloos. Er is geen gebrek in zijn aanwezigheid en zijn deuren zijn voor niemand gesloten. Dit is niet zoals de jobs van de Britten, waarbij alleen een hoogopgeleide persoon een baan zou krijgen. Alleen die in de aanwezigheid van de Almachtige God reiken, zullen hoge rangen bereiken. Dit is een categorische belofte. Hazur, de beloofde Messiha a.s. zei verder: ongelukkig is inderdaad diegene die van hoopt aan God de Almachtige en in een staat van onwetendheid verkeert op het moment van zijn overlijden. In zo'n geval is de deur voor hem gesloten. Vandaar dat de deuren naar de barmhartigheid van God de Almachtige openstaan. Maar het is noodzakelijk dat men brouw toont in een toestand van gezondheid, niet terwijl men zijn laatste adem uitblaast. Daarom moeten men gedurende deze dagen voortdurend berouw tonen en om vergeving vragen. Hazur zei, want de maand Ramadan is een maand van de aanwaarding van gebeden en in de laatste 10 dagen kan men bescherming zoeken tegen de hel. God de Almachtige is degene die iemand in staat stelt om vergeving te vragen voor zijn zonden en om goede daden te verrichten. Als wij ons stevig gehecht blijven aan Allah de Almachtige, dan zal ons leven voorspoedig zijn in deze wereld en in het hiernamaals. Hazur zei, zoals ik al eerder heb gezegd, zijn de omstandigheden voor sommige Ahmadis in bepaalde delen van de wereld ondraaglijk geworden. Er is een antwoord op deze moeilijkheden en dat is het ontwikkelen van onze band met Allah de Almachtige. Als wij een band ontwikkelen met God de Almachtige en onze deroed en het vragen om vergeving zijn om het welbehagen van God de Almachtige te verkrijgen, dan zullen de tegenstanders ons geen kwaad kunnen doen, zelfs als zij hun uiterste best doen om dat te doen. Maar als God de Almachtige ontevreden over ons is, kan geen excuus in de wereld ons ten goede komen. En evenmin enige inspanning. Daarom moeten wij ons band met God de Almachtige versterken. Bid tijdens de Ramadan regelmatig in jullie smeekbeden om bescherming tegen het kwaad van de tegenstanders. Zoals ik al zei, worden Ahmadis in bepaalde delen van de wereld getroffen door grote moeilijkheden en ondergaan Ahmadis verschrikkelijke ontberingen. Mogen Allah de Almachtige hen gemak schenken en hen beschermen tegen het kwaad van de tegenstanders. De Ahmadis in Pakistan zouden vooral in deze dagen moeten bidden voor zichzelf en ook voor de Jamaat. Bid ook veel dat wij beschermd blijven tegen de
tegen de wijdverspreide coronavirus. Mogen Allah de Almachtige de wereld redden van deze pandemie en ook ons beschermen. Mogen Allah de Almachtige ons in staat stellen om op de juiste manier droed te reciteren en vergeving te vragen. In deze dagen, beste broeders en zusters, in deze dagen, we moeten heel veel belang hechten aan deze dua. En we moeten heel veel deze dua reciteren. Astaghfirullah Rabbi min kulli zambin wa atubu ilayh. Astaghfirullah Rabbi min kulli zambin wa atubu ilayh. Zoals Hazur Anwar Ayyadullah Ta'ala bin Aziz zei, in deze laatste deel van de heilige maand van Ramadan, wij moeten ook heel veel droed lezen. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Op het einde moeten wij proberen om de positieve veranderingen die we meemaken doorheen de Ramadan, om deze te blijven behouden en verder toe te passen op onze leven. Amin, summa amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.